Ja, je komt met meer waar op skier. Je moet beter waar mij net maken. Juist weer volle beter. Hoe is het met jou? Nou, ik ben aardig zoen, alleen ik ben minder begonnen. Ik kreeg minder. Ik kreeg meer dan later. Maar verder ben ik wel zoen. Ik heb nergens geen pijn gelukkig. Dat is ook wat waardig. En het verstaan is nog goed. Ja, wat een boeken heb je hier. Ja, ik denk dat ik over 60 meter heb. Ik heb van alles en nog wat. Alleen nog geen romans. In detectives net. Thrillers net. Want wij houden je benammen van wat voor boeken? Natuurboeken. Geschiedenis, topografie. Ontdekkingsreizen. Landen en volken. Atlassen. Daar ben je slucht op. Ja, dat is mijn lectuur. Heb je altijd op skiën wennen? Ja. Want wat dien je voor werk? Nou, het meeste dat ik die heb is helmgeest afsteken. Dat stek dan aan, een beetje beneden de groen. Dat de knobbels erin zitten en dat wordt beplanten voor nieuwe duinen. Dus je wint altijd boeten? Altijd moet best. Kom je jou nog wel eens op het strand aan? Nou, de laatste tijd net meer, want ik kan er niet mee komen. En missen jou het? Nee, ik mis het net, want ik heb 40 jaar werk. Dus ik heb wel dromen, als het ware. Ik heb wel dromen. Ik ben vrijgezel. Ik ben nooit trouwd geweest. Ik heb nooit geen verkering gehad. Nee? Nooit. Nee. Hier je er geen verlet van? Nee, ik ben alleen. Nou, dat ik niet op, dat is al 24 jaar dat ik alleen ben. Toen is mijn mama overleden. Ja. Want je hebt altijd bij je mem wennen. Mijn mama heeft wennen. Maar je bent nooit trouwd geweest? Nooit. Nooit, nee, nooit. En hoe kwam dat, zo? Nou, ik weet net, dat het er net eens. Ik weet niet hoe het kwam. Het heeft nooit geen verkering gehad, ik net. Nou, de tropen heb ik de Delstaat, want die minuut bloeit. Die sturen van de morgen in de kamer op de tafel, maar die staan hier nou, want die moeten voet. Just die dozen wel al, hè? Ja, Dat is al een voorzorgsmaatregel ook voor huisje, maar daar moeten er boeken in. Ik gooi mij op z'n voor uit de supermarkt bij. dus je toffel je altijd maar doorznam? Ja, dat ken ik geen meer kwijt, maar die ben al heel leeg. Er moeten al je boeken in. Ook voor huisje maar ik hoop dat het er net zoveel is. Want ik kan niks minder voor huisje en voor alles de allerbeste. Dit wordt aanbrutsen. Dit is in 24 gebouwd, dit is maar 40 jaar oud, 41 jaar. Dit is net oud nog, dit gebouw net. Maar het verdooft net weer aan ijzer, zeggen ze dan. En dan komen er nieuwe bejaardenwoningen. Wat vind je ervan? Ja, het hoeft er mij niet. Dus je hebt eigenlijk geen zin om al die boeken in te pakken? Nee, die boeken moeten in dozen, hè. Dat kun je net in de hoorn overbrengen. Nou, dan moet je ook wel even in de sleepkamer zien, dat is hier. Daar ben ik een partij boeken hier, hè. De lamp wel even opwarmen. Nou. Tjo, hier ben ik boeken. En dat heb je allemaal eerst? Ja, zeker. Hier zit ik heel vaak, want dan kan ik mooi uitzien. Heb je nooit van het eiland afgewoond? Nee, nooit. Nee? Nooit. Als ik dan bedanken op een boot zit en ik zoek het eruit en ik denk, oh, daar is het voertuiglucht, daar leidt het liet eiland weer. Dat denk ik dan, hè. Daar gaan we rennen. Ja, daar gaan we rennen. Dat ben ik altijd blij. Ik ben altijd blij dat ik weer thuis ben. Ben je een prachtig mooie man, je kan heel mooi praten. Hoe kan het nou wezen dat je nooit een vrouw hoort? Ja, dat weet ik eigenlijk. Ja, ja, dat weet ik eigenlijk. Dat kan ik net vertellen hoe dat is. Dat zit er net in. Ik heb ook nooit geen verkering gehad, ik weet net. Heb je je best wel dingen? Nee, ik ben ook nooit achterom rond. Best wel weten, hè. Ik heb er nooit achterom rond. Nee. Daar vrezen me wel vaker, nee. Maar dat is zo. Je hoort net van vrouwen. Ik heb wel een vrouw en ik met een graag zien als ze een beetje in de bikini benen. Of in kwarte rokjes, dan is het mooi. Ja, het is toch hier net? Sjong lever in zijn piekenbroek. Goedemorgen mannen, wat zijn jullie aan het bouwen? Schuur. Schuurtje. Goeie schuur. Varkens, weet ik van wat. Even 2. En waar komen jullie vandaan? Veluwe. Veluwe. Koldijkbroek. En waarom helemaal vanuit de Veluwe hier in Friesland aan de slag? Ja, dat is goeie werk, hè?
En montage zit je altijd in de buurt. Mensen 19 wel. Er zijn er geen Friezen die jullie werk kunnen doen. Nee, die zijn niet zo handig. Weet niet. Ik weet niet of ze durven. Nou, wat, hoe hoog gaan jullie? Verschillend hoe hoog het dak is, maar. Nou, hoe hoog gaan jullie hier als ik even naar boven kijk? Ah, dit is ik meter 12, 15. Nou, ik zou niet met je willen ruilen. Die mag op de bak in. Er is niks voor jullie dan. Ja, kunnen we een kijkje doen naar boven? Maar dan moet je aan de andere kant komen. Moet je even door de deur, dan kan het wel, denk ik. Nou, dan komen we even kijken. Loop 5, 16 wel in? Nou, wat voor hoogte gaan we nu? Een metertje of 10. Ongeveer. En hoe heet dit werk nu eigenlijk wat je doet? Wat voor beroep heb je? Ja, montage, dak- en wandbeplating. Meestal doen we staal en de garding ook, maar ja. En wat is er nou zo mooi aan jouw beroep? Ja, dat weet ik ook niet. Ja, alles. Ja, je moet ervan houden. Anders dan moet je het in ieder geval niet doen, want het is best gevaarlijk werk af en toe. Nou, ja, is het gevaarlijk? Af en toe wel, ja. Wat zijn de risico's? Ja, dat je vallen kan. Dan is het wel gebeurd. Nou, dat geldt in dit geval ook voor ons beroep. Ja, Nou, in ieder geval een mooi uitzicht. dat sowieso. Oh, dat kan niet ook.